Gouda bij kaarslicht is weer in aantocht en net als vorig jaar is de samenzang verplaatst naar de vooravond om 6:30. Gerdine Wijnmalen ging op pad en vroeg aan de Goudenaar of hij of zij daarbij ook aanwezig is. Mijn man is burgemeester en die is net voordat hij geïnstalleerd was, zijn wij een keer gegaan om te kijken hoe het was. En daarna ben ik altijd geweest samen met mijn man. En wat vindt u ervan? Ja, ik vind het een hele mooie avond. Sprookjesachtig, samenzang, met elkaar zijn. Echt het kerstgevoel wat komt. Ja, maar ja, nu hebben ze de samenzang hebben ze vervroegd. Maar ja... Daar bent u dan waarschijnlijk nog niet bij. Nou, jawel. Ik sta dan ook natuurlijk tussen de mensen om te luisteren. Ja, ik vind het heerlijk om samen te zingen. Het is me eerlijk gezegd niet opgevallen dat dat vervroegd is of verlaat. Nee. Ik heb daar mensen over horen klagen, ja. Maar ja, ik zelf heb het nog niet ervaren. Dus, maar er zijn wel mensen geweest die zeiden van er is niks aan. Ze vonden het wel mooi, maar ze hadden het liever achteraf. Want dan hadden ze wat meer tijd ervoor om... Je zit met je eten natuurlijk. Ja. En dan kaarsjesavond en dan de samenzang. En dat liep nou anders natuurlijk voor de meeste mensen. Ik ben er wel eens geweest, ja. En bent u vorig jaar ook geweest? Nee, ik ben vorig jaar niet geweest, nee. En wat vindt u van kaarsjesavond? Nou, ik woon zelf hier in de buurt. Ik vind het echt heel erg vreselijk druk. Ik vind, laten we zeggen, de sfeer rondom kerst vind ik heel gezellig in Gouda. Maar om naar kaarsjesavond te gaan... Ja, het is stampvol hier met mensen. Dat vind ik helemaal niks. Maar goed, ze komen van ver, heb ik wel eens begrepen. Met bussen komen ze hierheen. Dat is toch geweldig voor de stad. Maar ja, voor mij is het niks eigenlijk. Nee. Ben je wel eens een kaarsjesavond geweest? Ja, klopt. En vorig jaar ook nog? Vorig jaar niet, nee. Ik denk dat het 3 jaar geleden ongeveer is. Oh. Ja. Want ze hebben de samenzang verschoven voor het verlichten van de kerstboom. Ja. En dat vinden een heleboel mensen niet meer leuk. Maar ja, dan kan jij er niks over zeggen. Nou, ik kan er in principe wel wat over zeggen. Ik snap dat mensen dat inderdaad niet heel leuk vinden. Ja, ik snap het ook wel. Natuurlijk, als de boom is aangegaan, dan heb je daarna het gevoel, want dan is het gebeurd natuurlijk. En ik snap dat als het ervoor gebeurt, inderdaad, dan is het nog niet officieel geopend. Ik snap wel dat mensen erover kunnen inzitten. Ja. Dit jaar doen ze het weer. Ja, en is het vorig jaar een beetje goed bevallen dan bij mensen of niet? Bij de toeschouwers niet. Bij de toeschouwers niet. Nee, maar ja. Maar de gemeente reageert daar niet op. Nee. Ja, slechte zaak. Slechte zaak. Dan is het plein nog leeg, de kerstboom is nog niet aan en dan is er eigenlijk weinig aan, vindt men. Ja, dat is natuurlijk niet waar. Want als je kijkt wat ze 's middags al doen, dan vind ik dat wel een beetje overdreven om te zeggen natuurlijk dat de mensen klagen voor zoiets. Want dat is natuurlijk niet waar, wat ze zeggen. Vind ik tenminste, dat is een beetje onterecht, want er is genoeg te doen. Ja, ik heb er geen oordeel over. Dus... Ja, nou ja, dat oordeel dat vind ik dan wel. Want wij gaan dan 's middags gaan wij ook lopen, want dan staat mijn zoon daar ook. En dan, dan lopen wij ook de stad in de ronde. Maar dan is er toch genoeg bezigheid. Want je hebt die midwinterhoornblazen, noem maar op, van alles. Ze lopen te zingen in de stad. Dus wat moet je dan nog meer? Dat vind ik een beetje raar om dat te zeggen. Nee, nog nooit. Woon je in Gouda? Ja, al 12 jaar. Dat kan haast niet, hè? Ja, ik weet het. En waarom niet? We hebben er 1 keer gestaan, maar toen was ik nog 10 en toen was het zo druk. En toen was het nog op dinsdagavond, maar dat was gewoon... Ja, toen was het een beetje eng voor ons als kleine kinderen. En ik woon nu hier om de hoek en dan vind ik het wel altijd... Maar ik vind het gewoon te druk en te koud en zoveel toeristen. Nee. Ja, het is koud. Ja, dat is het enige wat ik ervoor... Ja. Het is wel een leuke sfeer en zo met al die dingen, maar het is wel koud. Echt heel koud. En ga je dit jaar? Oh, dat weet ik nog niet. Misschien moet ik werken. Dat is heel mooi. Maar meestal is het koud. Ja, dat komt omdat kerst in de winter is. Dat weet ik, dat weet ik. Ja, ja. Maar goed. Maar het is wel een tijdje geleden dat ik er geweest ben. Hoor. Maar ik ben er een paar keer geweest. En? Ja, het is mooi. Het is feeriek en het is heel bijzonder.